is de kogel, dat is de kogel. En veilig, zijn we af te zeggen. Jongens, we zijn de Wies Manslu. Zoals ik al weet, we zijn de Manslu, we zijn de Wies. Maar niet van vuil woord, en daar wil ik het ook bij laten. Want als je moet pissen, dan is het nooit voor mijn hand. Ik kan het nog even gaan. Want wat voor ik allemaal hebben. Ik heb ook niks op papier gezet. Dat heb ik bewust gedaan, omdat ik goed het hart wil spreken. Nigel, voor dich is het helaas gedaan. Dat hebben ze al duidelijk gehoord. Dat slaan erover. Een geweldig seizoen hebben ze gehad. En ik hoop dat zoals grote prins mag zweren, dat ze dan ook weer, 3 jaar is dat zo gebeurd. Dank je wel. Dan komen we bij Dien. Smakelijk. Hey Dien, dat is geweldig hè. Wij hebben dat gedacht, ik ben een trotse, wieze man, dat ik toch uit een straat mag komen, of in een straat waar ik gewoond heb, hoe allemaal prinsen vandaan komen. Ik pak de klommer en zelf in de hand, dat vind ik gemakkelijker gebludden als dat. Dien, ik heb neven dich gewoond, neven Robin gewoond, en nu is de residentie dus echt voor dich. Wij hebben dat gedacht, Dien de eerste. Ik vind het echt geweldig. Neven dich steekt Anne, en dat, ja, ik geef me nu kippenvel, ik heb vorige week kippenvel gehad, dat de krankelaren het toch maar voor elkaar hebben gekregen om het, of het gedurfd hebben, om een prinses uit te roepen. En ik als grootje pap van een dochter, ja, dat vind ik geweldig. Enrico, en mevrouw Enrico. Sorry. Christel, sorry, ik begin een beetje op Bert Lammers te lijken, sorry. Christel, maak het goed met die. Ik kom nu een keer optreden en dan hebben we het er niet meer over. Anne, geweldig. Prinses, ik hoop dat ze een geweldig seizoen krijgen. Dat ze voorop gaat in Krankelriek. En toi. Dan als laatste, onze grote kameraad. En ja, we hebben dat gedacht dat ik hier een jaar of 15 geleden sting ik hier, zat ik hier in de zaal. Daarachter, de Wiese Manslu, die stingen daarachter in de zaal. En ik zei, godverdomme, dat is toch wel chic als ze daar weekends waren. Nou, ja. Toen ben ik erbij gekomen. Toen waren we nog onderdeel van de Wiese is naar de Wandje 2012 beste naar de Krankelaren, het beste ingetrooien, naar de Wandje president geworden. En we hebben heel goed gedeeld. Leven leid, ik ga het helemaal niet meer benoemen, wat we allemaal hebben gehad. Leven leid over gedeeld. En dan verdient het om hier vandaag in het zulke gezet te worden. We gaan er nog niet één voor één doen, we gaan iedereen langs. Want doos is beter met vrienden. We kunnen hier zo samen drinken en drinken. En daar wil ik het bij laten. Ron van harte proficiat. Anne van harte proficiat. Dien, de bent er ook klaar met een jong. De wilt lekker gaan vegen in de zaal. Lekker gaan drinken, colaatje en Nigel ook. Krankelaren, ik wil u alleen maar van harte feliciteren. Met deze geweldige 4 kanjers. En ik wil u een schwannen van zijn overbudget. Daar wil ik het bij laten. Dankjewel. Ja, dankjewel Wies Manslu voor uw felicitaties. Je bent altijd bij ons aanwezig bij alle activiteiten. Vind ik fantastisch dat je er vanavond ook voor zit. Ik zou zeggen, bedankt voor het komen en vastelavond samen. Verdrinken we stadigheden. Dat is de kogel.